Dames en heren, daar zijn we weer met de Live Loud podcast nummer 7. En dit is de aflevering die we niet van plan waren te maken. Althans, niet hier in de studio. We waren van plan om dit nu live te doen vanuit Decibel. Maar helaas, dat kan niet. Daar heeft het kabinet een stokje voor gestoken. En dat is natuurlijk een megadomper. Ja, daar balen we allemaal van. Zoals we al zeiden in de vorige podcast, het was Live Loud or Die Trying. Nou, in dit geval is het Die Trying helaas. Er is heel veel energie gestoken in Decibel 2021. Het zou de grootste editie ooit worden. Voor een groot deel al uitverkocht, want iedereen had er natuurlijk mega veel zin in om weer los te mogen gaan daar in Beekse Bergen. De vrachtwagens stonden zelfs al klaar met de decorstukken en de techniek en alles. Alles was al helemaal in de puntjes geregeld om echt een topfestival neer te zetten. Maar zoals we allemaal weten, helaas kon dat niet doorgaan op het laatste moment. En dat betekent dus ook dat er geen gigantische livestream komt dit weekend. Want dat is niet te doen. Je kan niet op 2 paarden tegelijk wedden. En wij wilden een fantastisch festival. Wij wilden een groot, meeslepend festival. Daar is de energie en alle resources in gestoken. En als alternatief hebben we deze podcast. Dus dat betekent niet dat we nu de hele dag en de hele tijd in begrafenisstemming zijn. Maar we gaan er alsnog iets heel leuks mee maken. En dan ben ik blij dat ik daar een partner in crime voor heb gevonden. Eli. Hey. Hoe is het? Ja, relax met jou? Ja, gaat best. Ja, behalve dan dat we hier staan en niet... Ja, inderdaad. En niet daar. Niet buiten. Nee, jij zou ook een paar stages bemannen, toch? Een paar inderdaad. Ik zou er 2 dagen staan, de zaterdag en de zondag. Ja, precies. Gewoon lekker knallen vanaf het podium als MC. En je moet maar, kijk, ik ben natuurlijk degene die deze scene leert kennen. En ik heb begrepen dat jij al vanaf het begin bij Decibel betrokken bent geweest. Ja, klopt. Dus jij ik kan herinneren wel. Je hebt gewoon alle edities aangevinkt. Ik heb ze allemaal aangevinkt, ja. Hey, en wat betekent Decibel voor jou? Wat is, als je denkt aan Decibel, waar denk je dan aan? Een traditie, sowieso, voor mij. Omdat ik, zoals je zegt, ik heb alles al meegemaakt. Ik heb ze allemaal meegemaakt. Alleen in deze 2 jaar is het leeg in augustus. Het is een homebase. Het is een coming home vibe. En ik ben eigenlijk een volwassen kind aan huis, vind ik. Voor de organisatie en het festival. Ja, het is echt dat merken bij meer mensen. Dat altijd heel erg uitkijken naar Decibel. En dat even thuiskomen is. En gekkigheid. Heb je ook gekkigheid meegemaakt op Decibel? Ben je wel eens bij de poolparty geweest? Nee, gelukkig niet. Nee, die heb je overgeslagen. Nee. Peter begint altijd over de poolparty, MC Deviate. Maar hij is wel een pool guy. Ik heb ze eigenlijk gemist, omdat er gebeurt zoveel op Decibel. Ja. En waarschijnlijk als dat bezig is, dan ben ik gewoon heel ergens anders. Dan ben ik in bed, denk ik. Het is toch 's ochtends altijd? Is dat zo? Dat weet ik eigenlijk niet. Ja, het is altijd 's ochtends. Als het 's ochtends is, dan ben ik sowieso in bed. Ja, dat is op de zondag, toch? Ja, volgens mij is dat op de zondag. Ja, het is op de zondag. Nou, ja, zeker. Zondagochtend ben ik in bed. Ja, dan heb ik waarschijnlijk nog een kater van de zaterdag. Ja. En dan ben ik bezig met alle rituelen en met God aan het praten en beloftes aanmaken. Dat ik vergeving vragen, dat weet ik niet. Ja, ook. Weet je, en knallen. Ja, toch? Ja, nee, dat klopt. En dat is, kijk, de Live Loud levensstijl is het maximale uit het leven halen. Maar dat zeggen we vaker, hè. Dat betekent niet dat je 24 uur per dag vol gas moet geven, want dan ga je kapot. Ja. Je moet ook je momenten pakken. Zelfs op Decibel moet je een moment pakken dat je even onderuit gaat in bed, even je slaap pakken en dan weer gaan. Ja. En het is altijd te kort, hoor. Ik bedoel, als je een weekend daar bent, is je slaap te kort. Maar dat trek je gewoon. Ja. En er zijn momenten dat ik op podium gewoon iedereen ook gewoon zeg van begin je ziek te melden maandag, dinsdag. Weet je wel. Eind van de avond ben ik op die level. Weet je, ik weet niet of het gewoon de vibe is of dat het de alcohol is. Weet je, Eén van de twee. Of mix van beide. En dan... ik sluit meestal de feesten op Decibel met dat soort kreta, weet je wel, van meld je gewoon ziek maandag en dinsdag. Ja, toch? Ja, je moet wel. Maar dat denk ik nu ook. Jij bent natuurlijk de MC, dus jij kan niet soort half uitgeslapen, ogen wrijvend, beetje mellow daar gaan staan op zijn podium. Jij moet gewoon altijd die energie brengen, toch? Ja, het lukt niet altijd, maar het is gewoon een pokerface opzetten. En voor je het weet zit je erin, weet je wel. Ik kom zo vaak met een kater op het podium van de avond ervoor. Maar de energie, de mensen... Weet je, het is al zodra je het veld opkomt... Weet je, het heeft niks met het podium alleen te maken. Het is gewoon het veld, de mensen, de ontvangst van de mensen die je tegenkomt. Het zijn
Nou, weet ik veel hoeveel jaar zijn er aardig wat bekenden. Mm-hmm. Weet je wel, dus je bent alleen maar mensen aan het groeten tot jouw area, zeg maar. Het werkt als een batterij, weet je. Je wordt gewoon opgeladen. En tegen de tijd dat je daar bent, voor mij is het altijd van shit. Oké. Bam, eerste uur, knallen. Gaan. Ja. En dan zit die adrenaline en die energie er weer in. En dan neem je het publiek ook weer mee. Dus een mooie wisselwerking. Ja. Mooie functie heb jij eigenlijk. Ja. Dat is toch een mooie... Het publiek neemt mij ook mee. Ja, precies. Als zij niks doen, dan... Nee, dat gebeurt ook niet. Dan ga je echt 3-4 uurtjes moeten wachten. Ja, precies. Nou, ik weer bijtanken. Volgens mij heb ik het ook wel eens vaker getropt. Ik heb een paar vrienden van mij zijn comedian. Die hebben hetzelfde, weet je wel. Dat is toch die interactie met het publiek. Als het publiek niks geeft, dan wordt het lastig iets eruit te halen. Ja. Maar op Decibel geeft het publiek meestal wel zeker. Vol gas. Ja. Van vrijdag tot zaterdag. En dan maandag, dinsdag lekker uitkateren in bed. Klopt. Nee, hartstikke goed. Hey, kijk, ik heb hem aangetrokken. Ik weet niet of je dat kan zien op een camera. Loudest. Nieuwe merchandise van 2021. Ziet er vet uit. Ja. Hij is niet wit, deze trouwens. Dit is, ik heb begrepen, lime. Nee, zoiets. Mint. Nou ja, ik weet het niet. Ik ben niet echt van de kleuren, maar het is een heel lekker shirtje. En er zit een hele reeks merchandise aan vast. En wij gaan deze podcast ook nog zo'n setje weggeven. En daar is een prijsvraag voor. Hoeveel stages zouden er dit jaar geopend zijn op zondag? Dat is de vraag. Als je het antwoord op die vraag weet, mail naar info@b2s.nl met je naam. En dan krijg je een mooi merchandise setje. Krijg je niet dit shirtje, dat zal ik je niet aandoen. Maar wel als het shirtje wat ik gedragen heb. Maar wel een schoon, net mooi shirtje in jouw maat. Dus hoeveel stages zouden er dit jaar geopend zijn op zondag? En al zou ik het willen, kan ik het niet voorzeggen. Want ik weet dat niet uit mijn hoofd. Info@b2s.nl. We gaan later deze podcast nog iets weggeven. En dat is de Stay Loud CD. Er zijn namelijk 4 cd's gemaakt met hardstyle en hardcore klappers. Volgens mij 3 keer Decibel, 1 keer Pussy Lounge. Dik. Heb je al eens op Pussy Lounge gestaan? Tuurlijk. Ja, maar dat is ook gekkigheid, toch? Dat is een Pussy Lounge. Ja. Ik is heel apart. Ja, hè? Ja. Wat maakt dat nou dat daar wel kan, wat daar gebeurt en op andere stages niet? Ik snap je vraag niet. Maar geef maar gewoon een antwoord. Wat het anders maakt... Ja. Is hoe het is aangekleed, hoe het eruit ziet. Het is sowieso een freestyle feest. Dus je hebt van begin tot eind heb je gewoon je begint met hoe moet ik het noemen? Een soort softere stijl of zo. Mm-hmm. En dat gaat door naar hardstyle en dan freestyle, hardstyle, hardcore. En tegenwoordig waarschijnlijk ik denk dat volgende met uptempo zal afsluiten. dat gebeurt gewoon soms. Maar het is gewoon, je hoort gewoon voor alles op één podium. En er gebeurt voor alles. Ja, dat heb ik ook gezien. Hoop inflatables, hoop shit dat het publiek ingegooid wordt en andersom. Ja, het is gewoon één groot feestje, weet je. Ja, lachen man. Overigens staat die nog wel op de planning, geloof ik. Pussy Lounge ergens dit najaar. Maar die 4 cd's, die gaan we dus even weggeven. Het is, je kan, als je dus deze podcast verder luistert, gaan we er op een gegeven moment eentje weggeven. En dat is zelfs een gesigneerd exemplaar. En dat niet alleen. We hebben als bijzondere gast vandaag, VIP, een man die een van de mixen heeft gemaakt. Randy. Yeah. Kom erbij. Goedenavond. Goedenavond. In de radiobooth. Staat mij goed, hè, die koptelefoon. Ja. Nou, we hadden het er van tevoren over, maar dit zie je het je. Ja, nee, ik heb een klein hoofd, jongens. Dus koptelefoons staan mij vreselijk. Daarom draai ik ook mijn in-ear. Niet alleen daarom, maar... Nee, dat komt helemaal goed. Hey, jij hebt een van die cd's gemixt, hè? Ja. Hoe was dat? Je krijgt die opdracht en dan? Ja, en dan ga je de tracklist bepalen. En ik heb geprobeerd hem zo fris mogelijk te houden. En dat gaat voor een groot gedeelte, hè. Mm-hmm. En soms krijg je een nee voor een track. Dus hij is 90% zoals ik hem had willen hebben. Maar het is een mooi cd'tje geworden. Ja. Dus, ja, er staan wat nieuwe tracks ook. Er staan nieuwe track van mezelf op sowieso. Ja, precies. Dus het is een mooie mix tussen oud en nieuwe tracks. Ook oud niet. Maar het is allemaal wel fris. Alleen sommige dingen die zullen misschien ten tijde van de release van de cd net zijn uitgekomen. Maar het is een redelijk fris cd'tje. Dus, ja. Vet man. En niet alleen als cd te krijgen, maar ook op alle streaming services, geloof ik. Ja. Yeah. Dus tof. Jij draait ook al een tijdje mee in de scene. Ja.
En jij zou ook op... in 2022 sta je weer op Decibel. Volgens mij Raw Indoor en de Mainstage. Ja, klopt. Ik heb een setje met Andy samen. Met Andy Savage. En ik sta volgens mij ook nog met Future Noise samen. Ja. Ja, je moet het allemaal maar onthouden, hè? Maar... ja, precies. Dus een grote Live Loud Marathon ga je doen. Ja, inderdaad. Dus... En dan heb je weer een jaar voor om op voor te bereiden. Nou, we gaan ervoor. Ik had allemaal nieuwe tracks klaar, maar we gaan maar weer nieuwe maken. Ja, toch? Ja, dat hoort erbij. Het is wat het is. En we gaan gewoon door, schouders eronder en rammen. Ook dat is Live Loud. Gewoon, zit het een keer tegen, dan moet je van zo'n obstakel ook een... Ja. Nou, het zit wel heel lang tegen nu, maar ja, we blijven gewoon doorgaan, hè? Tuurlijk. Wat moet je anders doen, toch? Ja. Muziek maken. Ja, voor jezelf, voor je eigen passie en ook je geeft de mensen wat ze willen. Hè? En de mensen willen uiteindelijk toch muziek. En hopelijk binnenkort ook weer de festivals. Hoe ben je eigenlijk ooit begonnen met... hoe kom je in deze scene? Hoe ben je begonnen met draaien en optreden? Dat was op In The City. Dat is heel lang geleden. Dat was ergens in 99, denk ik. Toen stond ik daar en toen dacht ik, dit is vet, man. En toen zag ik Chesto draaien en toen dacht ik, ik ga ook draaitafels kopen. Mijn vrienden waren me nog aan het uitlachen. En toen ging ik iedere week vinyltjes kopen. En ben ik begonnen met produceren. Ik maakte al een beetje muziek met trekkertjes en zo. Ja. En, toen werd dat langzaamaan wat serieuzer. En ging ik op kleine feestjes draaien. Eigenlijk hoe dat bij iedereen gaat. Toch? Het zou bij jou ook zo zijn gegaan met jouw werk. Dus gewoon klein begonnen. En plaatjes werden langzaamaan steeds wat beter. Uiteindelijk kwam mijn eerste plaatje op vinyl uit. Per toeval was dat destijds. Ik had mijn draaitas laten staan. Of tenminste, die had ik omgewisseld. Ik had de verkeerde gepakt. Ja. En er zat een cd'tje in met mijn tracks. Dus ik zei tegen die jongen, ik wist dat hij een labeltje had. Ik zei, moet je maar eens checken. En hij zei, dat is leuk, man. Dus toen kwam mijn eerste plaat op vinyl uit. En je had echt per ongeluk gewisseld? Ja, dat is echt, al die tassen leken op elkaar, toch? En dat was niet gecustomized. Dus UG-tas, let's go. Ja, mooi. Maar goed, het leven hangt sowieso van toevalligheden aan elkaar, heb ik wel eens het idee. En, maar dat maakt, ik bedoel, je hebt zo'n kans, je krijgt zo'n kans, je wordt gesigned, dan moet je het nog wel even waarmaken. Ja. En je bent keihard doorgegroeid. Heb je altijd in dezelfde stijl gedraaid? Of ben je... we hebben het over 99, dus ik gok dat je wel wat ontwikkelingen door hebt gemaakt. Nou, ik begon super eclectisch. Ik draaide hard trance, techno en hardcore door elkaar. Maar toen uiteindelijk de eerste hardstyle kwam, zeg maar. Dat was toen nog een beetje hard trance. Dingen als Scott Project en Hands & Cold. Dat vond ik echt helemaal de shit, zeg maar. En toen kwamen de Italianen erbij. En zo kwam langzaamaan de echte hardstyle opzetten. En toen was ik echt verknocht. Toen ging ik naar alle feestjes, weet je, overal. Ik kan me nog herinneren dat ik op Decibel stond toen het nog niet eens in Hilvarenbeek was. Maar toen het nog op een andere locatie was, waarvan ik nu even de naam niet meer weet. Maar daar waren jullie dan allebei. Ja. En ik zat ook net te denken van, het was ergens anders. Alleen ik weet helemaal niet meer waar dat was, joh. Ja, maar ik stond daar gewoon te party, hoor. Ja. Ik dacht altijd dat het Maasvlakte was, maar dat klopt helemaal niet. Nou, Binnen Maas. Nou, daar heb je het al toch iets Maasigs. Maas. Ja. Wel, ja, goed. Veel dingen die te maken met hardcore en hardstyle spelen zich af rond de Maas in de begintijd. Ja. Dus nee, vet. En maar hoe was dat voor jou, die eerste keer optreden op deze? Was je er toen al voor je idee? Of heb je nog steeds het idee dat je er nog niet bent? Nee, ik ben er wel. Ja, hè? Nee, inmiddels mag ik wel zeggen dat ik er wel ben. Nee, als ik er nu nog niet ben, dan weet ik het ook niet meer. Nee. Maar hoe was het mijn eerste keer Decibel? Dan moet ik even teruggraven. In de Binnenmaas? Wat was mijn... Nee, maar dat was ik als bezoeker. Toen draaide ik daar nog niet. Oké. Toen was ik daar als bezoeker. Ja, maar ik heb zoveel op Decibel gestaan. En wat ik me vooral kan herinneren is dat ik... toen ik eenmaal op Decibel stond, dan was het natuurlijk best onwerkelijk. Want ik had al jarenlang als bezoeker rondgelopen. En... weet je, ik heb het anthem natuurlijk gemaakt voor Decibel. Wat ik wel heel bijzonder vond. En ik heb het 10 keer gedaan ook met Guns for Hire. Weet je, van mainstage tot afterparty op de zondag. En weet je, Decibel voor mij wel een bijzonder plekje. Dus nog steeds een van de allervetste outdoors. Dus ja, laten we hopen dat het snel weer kan. Ja. Ik kan me ook wel voorstellen, als je ergens echt, zeker als je als fan begint in 99 en je groeit dan als fan mee met de scene en op een gegeven moment ook als artiest.
En dat je dan op een gegeven moment voor het eerst zelf op zijn podium staat. Dat moet echt een heel tegelijkertijd waanzinnig, maar ook heel absurd gevoel zijn. Ja, nou, het is gewoon een dream come true. Ja. Weet je? Dus het is... ik was wel altijd heel vastberaden, zeg maar. Ik wilde dat echt super graag. Ja. Weet je? Dus dan ga je er ook een soort van uit dat het wel een keer gaat gebeuren, zeg maar. Niet per se dat je op een mainstage terechtkomt, maar je wil van mensen draaien. Weet je? Dus daar ga je dan voor. Ja, precies. Ja. Nou, en dat is wel een stuk doorzettingsvermogen wat ook niet iedereen heeft. Ik bedoel, dat is ook de reden waarom je een van de iconen van de hardstyle bent geworden uiteindelijk. Ik zeg dat. En dan, dat kan alleen maar als je talent hebt. En het begin wat geluk met ontdekt worden. Ja. Maar uiteindelijk talent en vooral volgens mij rammen en doorzettingsvermogen hebben. Ja, ik denk dat je moet er gewoon zin in hebben, weet je wel. Je moet gewoon plezier hebben in wat je doet. Ja. Weet je, als dat er niet is, dan denk ik dat het publiek dat gewoon ziet en voelt. En dan houdt het heel snel op. Ja. Zelfs, misschien heb je niet deze door en dan is het al een paar jaar klaar voor jou, weet je wel. Ja. Je moet het echt voelen en gewoon, je moet echt naar je zin hebben, denk ik. Ja, dat is het meest belangrijke. Ja. En hard werken. Ja. Weet je, Ja, guys precies. vragen me ook altijd, wat heb je een tip? De tip is gewoon er echt voor gaan. Ja, weet je, als precies. je live for it, weet je wel. Ja. Je moet gewoon... ik zit soms gewoon 60, 70 uur per week in de studio. Weet je wel, dan moet je er maar voor over hebben. En in het weekend ga je weg. Mm-hmm. Maar dat is ook omdat je, wat je zegt, omdat je het leuk vindt. Ja. Weet je wel, je zit continu, en dat is denk ik ook het moeilijke nou. Je bent continu aan het werken om die nieuwe track op dat evenement te draaien voor die mensen. Weet je wel, want daar doe je het voor. Weet je, dat is nog steeds primair de drijfveer. Ja. Weet je wel, en dat mis ik wel heel erg nou. Weet je, en dat missen denk ik de meeste guys wel gewoon. Weet je, dat... Ja, we hebben hier... ik kan me even niet herinneren wie er was, maar inderdaad een van de artiesten die hier was, die zei ook van een track wordt pas een track als het publiek ermee aan de haal gaat. Als het een herinnering wordt en een mooie belevenis voor het publiek. Dus als je het live kan spelen. Nou, ben ik het wel mee eens. Ja. Kijk, nu komt je plaat ook bij de mensen terecht. Tuurlijk. Natuurlijk, uiteindelijk. Hè. Dat ding komt op Spotify terecht. Alleen, wil het echt die ziel krijgen, zeg maar. Dan moet het wel momenten krijgen. En dat is nu gewoon niet. Nee. Hey, en dat hard werken waar je het over hebt. Want kijk, als je niet bekend bent met deze scene en je hebt alleen maar de clichés van wat er zich afspeelt in de hardstyle-wereld of überhaupt in de DJ-wereld, dan zeg je natuurlijk altijd, je komt aan, je gaat 2 uurtjes op een knopje drukken en je gaat weer weg en je vangt dikke cash. Maar als jij het hebt over hard werken, je zei het al, je zit soms 60, 70 uur in de studio. Waarom is dat gedeelte, dus zeg maar het onderste kant van de ijsberg dat je niet ziet aan de buitenkant, waarom is dat zo belangrijk om die 2 uur of 4 uur mogelijk te maken op een podium? Ja, je moet die muziek maken. Weet je, en hardstyle is dat is ontzettend tijdsintensieve muziek om te maken. Want er zit heel veel sound design in. Weet je, je moet dat ervaren. Maar een kick komt niet uit de lucht vallen. Nee. Dus daar ben je soms ook al gewoon een paar dagen misschien mee bezig. Voordat je hem helemaal lekker hebt, weet je. En dan is het ook nog eens best moeilijke muziek om te mixen. Want er zit heel veel in het spectrum. Mm-hmm. Weet je, en er is gewoon heel veel going on in die muziek. Ja. Zeg maar zeker als je nog met vocalen gaat werken en zo. Dus en als je kritisch bent, wat ik wel ben, dan ik ben extreem perfectionistisch. Dan ben je er gewoon heel veel tijd mee kwijt met die muziek. Ja, maar dat is ook een deel, behalve talent en doorzet, dat is ook het deel wat je nodig hebt om uiteindelijk op dit niveau consequent te blijven scoren natuurlijk. En je passie te kunnen uitvoeren. Het is moeilijker om het te blijven dan om het te komen misschien. Ja, wel. dat hoor ik. Het is wel, de eerste kampioenschap, dat is hard werken, maar dat red je wel. Maar daarna kampioen blijven, dat is vaak... En nee, iedereen weet ook waar je staat. Ja. Hey, en als jij muziek maakt, waar haal jij inspiratie vandaan? Ja, dat kan van alles zijn. Weet je, de ene keer is het een film, de andere keer is het een riffje wat ik op de piano heb gespeeld. Dan is het weer, weet je, een vocal, een sample of whatever. Waarvan ik denk van, dit is vet, die kan ik wel mee. Weet je, dus het is altijd wat anders. Weet je, en qua werkwijze ga ik wel heel vaak gewoon achter de piano zitten en dan ga ik gewoon spelen. Ik sla melodieën op. Ik sla ook heel veel teksten op. Weet je, thema's voor tracks. Dus ik krijg gewoon heel vaak, als ik geen inspiratie heb, kijk ik in mijn telefoon en denk, dit is gewoon één grote bron van inspiratie. Met allemaal sketches in en dingetjes. Ik heb ingeneuried. Weet je. Soms denk je ook, heb je iets ingeneuried? En dan denk je van,
was ik dronken? Of wat dacht ik op dit moment? Ja. Maar soms denk je ook, ja, dit is echt vet. Ja. En dan ga je dat gewoon uitwerken. Weet je? Dus het is altijd anders. Ik heb ook vaak inspiratie op momenten dat ik denk, dit is geniaal. Nu word ik echt zo'n grote. En dan schrijf je het op. Ja. En dan lees je het een week later terug. Denk je, ik weet niet wat ik schrijf zoveel op in mijn notities en alles. En ik kijk nooit terug. Nee? Nooit. Heel raar. En dan soms kijk ik, weet je wel. En dan... Maar heb je wel, als je dan dingen maakt en je kijkt later terug, dat je denkt, maar dat had ik ook al een jaar daarvoor in een notitieblok. Nee, ik zie het niet. Weet je, meestal als ik dan terugscroll, dan kijk ik en dan denk ik van, nou, dat is niks. Ben ik aan het erasen. Weet je wel, er staat te veel rotzooi en onzin in. Ja. Ik vind het zo grappig dat het creatief proces tot een bepaalde... Er zijn zoveel routes die je kan nemen. En er zijn een aantal basisvoorwaarden. Hè? Want jij schrijft op. Dus je probeert je idee op een of andere manier wel vorm te geven in tekst of in een geneuriede voice memo. Maar dat constant werken met ideeën en niet alleen op de momenten dat je van 9 tot 5 bij wijze van spreken op je werk bent. Maar ook als je een film zit te kijken of weet ik het in de auto ergens zit. Zou ik overigens niet te veel opschrijven als je in de auto zit. Maar dat is wel heel belangrijk. Dat onderschatten mensen vaak. Het is niet dat je gaat zitten, even een melodietje en een tekst eruit knalt en hij staat er weer op en zaterdag kunnen we optreden. Er zit echt heel veel, hoe zeg je dat? Er zit heel veel werk, energie en focus in om een bepaald thema of een bepaald idee tot een nummer te krijgen. Ja, het is een proces. Ja. Weet je? En soms gaat het heel snel en soms duurt het ellenlang. Ja. En soms werk je fucking 1,5 maand op een plaat. En uiteindelijk denk je, ik ben er helemaal zat. Ja, precies. En dan wordt het ook nog niet eens echt die ene hit die het had moeten worden. En soms dan ben je een week bezig met een ding en dan is het in één keer helemaal valt alles op zijn plek. Je kent het toch? Ja. Dat is mooi, hè? Ja, ik vind het een van de meest fascinerende dingen van het mens zijn. Dat je die creativiteit, het samenbrengen van ideeën, verbanden leggen. En dan uiteindelijk op Decibel er een groot feest mee maken. Want dat is uiteindelijk waar we het voor doen. Heb jij, wat zijn, weet je, dat is een moeilijke vraag. Maar wat zijn dingen die eigenlijk bezoekers niet weten van Decibel? Die je als bezoeker niet doorhebt? Ook misschien qua proces, qua werk, qua wat er gebeurt achter de schermen. Ja, ik denk dat heel veel mensen gewoon niet doorhebben hoeveel werk er in zo'n evenement zit. Weet je, dat is gewoon... Decibel begint weer nadat Decibel is geëindigd, zeg maar. Ja. Weet je, dat gaat het hele jaar door. Dus uiteindelijk sta je daar als bezoeker en dan denk je, wauw, een tof feest. Het is zo vet. Maar je kijkt dat een team daar gewoon een heel jaar mee bezig is, zeg maar, om dat neer te zetten. En dan besef je ook wel hoe zuur het is dat het nou gewoon weer niet kan. Ja. Weet je, dus... het mooie eraan is natuurlijk hoe alles samenkomt, weet je wel. Want ook als artiest zijnde leef je naar zo'n ding toe. Want hoeveel van dit soort grote dingen zijn er nou? Weet je, niet zoveel. Nee, het is een toonaangevend event natuurlijk. Ja, dus, en dat er gaat, hoort hij gewoon bij de Champions League van de hardstyle fest, van de festivals. Ja. Wat ik ook apart vind bij Decibel is dat is echt een van de weinige festivals waar je kan gewoon lopen en je komt gewoon een artiest tegen. Ja. Bezopen of nuchter of whatever, het maakt niet uit, maar je komt ze tegen, weet je wel. En dat is heel het feest door en dat is heel het weekend door. Ja. Weet je wel. En dat kom ik eigenlijk, zelf persoonlijk kom ik dat niet overal tegen, want meestal zijn ze allemaal of een beetje schuw backstage of door naar de volgende of door naar huis, weet je wel. Maar bij Decibel heb je echt een soort, een samenkomst van alles. En je ziet die hardcore DJ met die hardstyle DJ chillen. Voor mij is het soms gewoon nieuw dat, die kennen elkaar, oké. Of die hebben elkaar leren kennen hier. Want hebben ze een lol samen, weet je wel. Echt, weet je wat, terwijl je ziet ze gewoon helemaal nooit samen. En Decibel kan dat gewoon, weet je wel. En vooral de zondag is gewoon een apart ding. En ik ga een beetje trillen ervan. Ja, de zondagavond is zo... Ik heb er geen woorden voor. Dat is zo real en zo vrij en zo... eigenlijk hoor je kapot te zijn. Mm-hmm. Weet je wel? De zondagavond, als je een 3-daags festival ben je gewoon kapot zondag om 11 uur, 10 uur. Ja. Tenzij je op Decibel. Is niet normaal. Het gaat gewoon door. En tot nu toe, ik heb nog geen einde meegemaakt van Decibel. Want op een gegeven moment was ik zo lam of moe dat ik gewoon naar huis moest en ging zeuren. Ik wil nu naar huis. Omdat iedereen is er nog. Ja. Weet je, je kan eigenlijk niet weg. Maar je wil gewoon naar huis omdat je bent zo kapot. Maar je blijft gewoon.
want je wilt het niet missen, want aan het eind... Ja, het gaat gewoon door. Ik heb nog nooit een echt einde van Decibel meegemaakt. Nee. Gewoon, het blijft maar gaan. Ja. Op een gegeven moment moet ik gewoon weg en dan... Ik laat die mensen gewoon achter. Ik laat een feest achter, weet je wel. En dat is wel heel apart. Ja, hè? Ja, mooi. Ja, een bekende uitspraak is... En, sorry dat ik je onderbreek. Nee, maakt niet uit. Daar ben je voor. De organisatie is erbij. Ja. Weet je, de organisatie is met iedereen aan het feesten en alles. En het is heel iets raars. Als je er nu bij bent, als artiest, dan de volgende dag... en je ziet gewoon de foto's voorbij komen of de filmpjes... denk je, shit, daar had ik niemand heeft mij geappt. Weet je? Of gebeld of zo. Ja. Nee, dat is zeg maar, dan wordt het een soort familie-achtige, gewoon een community. En dat is ook natuurlijk wat het is. Dat maakt ook wat je zegt. Dat het is niet alleen de artiesten die op het podium staan. Het is niet alleen de MC die elke keer die energie weer uit het publiek trekt en weer teruggeeft. Het zijn ook de mensen achter de schermen die jarenlang nadenken over het decor, over het thema, over de belevenis. En dat gaat tot en met de foodtrucks die er moeten staan en de kabeltjes die getrokken moeten worden. En wat kunnen we met dit segment van het bos? Ja, dat alles maakt het bij. En dat is ook weer die essentie van die creativiteit. Zoals jij misschien wel 50, 60 tracks hebt lopen in één track, zeg maar. Ik weet niet hoe die dingen, sporen in één track hebt lopen om dat bij elkaar te brengen tot een track. Dat is een festival natuurlijk ook. Er zijn ook gewoon honderden sporen van mensen die bezig zijn om te zorgen dat het geheel uiteindelijk dit oplevert, wat jij zegt. Ja. En daarom zijn die festivals zo ook fucking belangrijk. En festivals zijn ook belangrijk voor mensen. Al lijkt dat niet zo te zijn. Het afgelopen... Kijk, in het begin begrepen we natuurlijk allemaal van... Nou, tuurlijk. Het, is allemaal, het kan allemaal niet, weet je. En nu kan er in één keer van alles. Behalve een festival. Ja. En terwijl iedereen ziet hoeveel tuinfeestjes er zijn. Weet je, duizenden ieder weekend. Weet je. En voetbalwedstrijden en Formule 1 in Zandvoort. Maar dat is natuurlijk allemaal... Die mensen houden 1,5 meter afstand. Ja. En we zelfs buiten dat. Yes, sure, dude. Weet je wel, maar dan ga je wel een beetje achter je oren krabben van... Kom op man, wij zijn toch ook belangrijk? Ja. Nou, toch? Zeker. En festivals zijn belangrijk. Mensen willen ook samenkomen. En tuurlijk ging het nu de hele tijd niet. Alleen nu gaat er in één keer van alles wel. Want laten we wel zijn, er is maximaal sociaal contact in Nederland. Ja. No holds barred. Mm-hmm. Klopt. Geloof mij. Iedereen is samen. Ja. Iedereen staat elkaar in de nek te spetteren. Op ieder tuinfeest, barbecue, weet ik veel wat. We're good. Ja. Dus ik hoop echt dat we nu gaan vlammen. Ja, ik ben 100% met je eens. En kijk, en wat voor ons de festivals zijn, is misschien voor iemand anders Formule 1 en voetbal. Maar dat betekent als die twee dingen kunnen. Waarom? Die festivals zijn ook belangrijk. Je hebt die gemeenschap nodig, zeker. Die community, dat familiegevoel, dat met elkaar zijn. En iedereen doet het op een andere manier. Ja. En het is hoog noodzakelijk. En al die dingen bewijzen dus dat het blijkbaar nu kan. Ja. Want er is maximaal sociaal contact. En ik denk dat er geen politicus is die dat niet daadwerkelijk ook ziet. Al in zijn nabije omgeving of bij zijn kinderen of wat dan ook. Ja. Let's be real, weet je. Ik bedoel, het is volgens mij nu onder controle, toch? Dus, ja, dat zou je zeggen, ja. If not now, then when. Then when. Ja. Dus nee, je merkt ook, en dat is enerzijds is dit frustratie, maar anderzijds is dit ook het mooie wat je hebt samen, waar je gewoon weer naartoe hunkert en verlangt. En waar we het hier de hele tijd over hebben. Hoe heb jij wat heb jij de afgelopen 1,5 jaar, hoe heb je dat ervaren als artiest? Waar heb je je op gefocust? Nou, ik heb al altijd een doorzettersmentaliteit. Dus we hebben eigenlijk vrijwel meteen een eigen showtje gebouwd bij ons in de loods, bij ons uit Homebase. Dat hebben we 2 wekelijks hebben we dat gedaan. En het was hartstikke leuk. Artiesten ontvangen, content gemaakt, contact gehad met de fans. Dus dat was gewoon superleuk om te doen. Ja. Lekker tracks gemaakt, videoclips gemaakt. Ik heb een eigen stream ding gedaan, zeg maar Real Night Fortress, Real Nice Warehouse Sessions hebben we nog gedaan in het begin. Dus ik heb van alles gedaan en ook wel wat gedraaid tussendoor. Heel veel streams gedaan. Dus ja, zo ben ik mijn tijd wel doorgekomen. En afgelopen maand natuurlijk weer gewoon real festivals wel gehad. Al waren het er maar een paar. Maar in het buitenland zijn wel dingetjes gaande. Ja, hoe was dat? Dus, je bent al in het buitenland geweest? Ja, ik ben waar zitten we nu? In juli is dat dus geweest. Deze maand? Ja, deze maand ben ik in Kroatië 2 keer geweest. Nederland hebben we wat gehad. 2 dingetjes. Duitsland heb ik meerdere dingen gehad, zeg maar.
Het verschilt heel erg wat er kan, weet je wel. Kroatië was echt helemaal open. Duitsland varieerde van zitten tot staand met kapjes, zeg maar. Ja. Dus weet je, het verschilt overal een beetje. Hoe was dat voor dat zittend publiek? Was dat te doen? Of is dat... Ja, moest je hard werken? Mensen gaan uiteindelijk toch staan. Dus, klopt. Dus dat is ook een beetje de idee van de muziek. Ja, maar over het algemeen is het beter dan vorig jaar, zeg maar. Het is voornamelijk nu staan en dan wel met kapjes. Of Kroatië was het helemaal vrij. Dus, wat opvallend is hoe groot het verschil is over de hele wereld. Hè? Ik bedoel, kijken we naar Amerika... Daar moeten we dan hopelijk in oktober sta ik op EDC. Zowel solo als met Gunsfire. Nou ja, we hebben allemaal Amerika gezien, toch? Dat is gewoon 80.000 man van me. Of sorry, 180.000 man Lollapalooza. En het gekke vind ik dan dus dat je dus niet hoort dat daar de pleuris uitbreekt. Ja, dus niks terwijl overal evenveel corona is. Ja. Dus dan zou je toch denken, je hebt Exit Festival gehad. Je hebt echt ontzettend... Oostenrijk heeft grote dingen gehad. Ontzettend veel grote festivals geweest. Dan zou je toch denken dat ergens dan de pleuris zou uitbreken, toch? Ja. Maximaal. Maar er komen altijd alleen maar negatieve dingen in het nieuws. Maar helemaal niet van... hier zijn eigenlijk maar 10 besmettingen. Ja, het is goed gegaan. Het is eigenlijk best wel goed gegaan. Ja. Dus dat vind ik toch ook wel een beetje frappant. Ja. Dan denk ik van, waarom komt dat dan niet in het nieuws? Ik zag iets voorbij komen aanstaande weekend of zo. 2 weekenden achter elkaar. In België. Ja, klopt. Is ook heel iets groots of zo. Nu gaat het Field Lab Festival. Ja. Geen Field Lab volgens mij. Want aardig wat mensen komen erop af en alles. Maar, maar weet je, nu hebben we het er toch over. We hadden het eigenlijk niet te veel over hebben. Maar als je het er dan toch over hebt. Weet je, nou is al die moeite gedaan voor die Field Lab evenementen. Echt een gigantisch bedrag ingestoken. Nu staat dus iedereen op tuinfeestjes ongetest. En dat zijn net zoveel mensen. Want geloof mij maar dat die 5 miljoen jonge mensen in Nederland... die zitten echt niet thuis... wat gaan we doen? Televisie kijken? Nee, natuurlijk niet. Nee. Dus, en dan kan je dus met evenementen... kan je dat allemaal heel netjes doen met testen. Wat dus ook is aangetoond dat het werkt. En dan gebeurt het niet. Nee. En dan denk ik van... waar is dan... Ben ik nou zo gek? Of waar is dan de logica nog? Het een sluit het ander niet uit natuurlijk. Maar je hebt zeker gelijk. Maar dan heb je enerzijds die frustratie. Maar wat ik dus wel mooi vind, en ook aan wat jij nu vertelt... is dat je die frustratie wel de afgelopen 1,5 jaar hebt omgezet in wederom creativiteit. Dus je bent niet alleen tracks gaan maken, wat een soort fallback altijd kan zijn voor een artiest. Maar je bent ook die live show gaan ontwikkelen. Dat We Rule the Night bijvoorbeeld. Ja. En wat was daar? Waarom had je daar die behoefte aan? En hoe ben je tot die ideeën gekomen voor dat We Rule the Night? Is het een livestream? Ja, hè? Ja, We Rule the Night was een album. Okay. En dat zou ook een evenement zijn. Wat nog steeds een evenement gaat zijn. In december in Duitsland. Nice. Samen met Musical Madness. En het idee zou zijn om daar meerdere events mee te doen, zeg maar. Dus ik ben dat brand ook op die manier blijven voeden. En hopelijk gaat het in december ook daadwerkelijk plaatsvinden, zeg maar. Dus ja, en het album is inmiddels al long gone weer. Ja. Maar niks. Nee, maar frustratie, weet je. Ik ben al die tijd niet gefrustreerd geweest, meer een soort van, weet je, het is gewoon kut, weet je. Maar frustratie heb ik nu wel op dit moment. Maar dat komt meer omdat je... Nu ga je dus kijken en dan zie je gewoon fucking voetbalstadions afgeladen. Ja. En je ziet om je heen gewoon... Je ziet wat er gebeurt, weet je. Mensen maken dus hun eigen feestjes. Juist. Dat is wat men gaat doen. Maar mensen willen dat nu begin ik dus gefrustreerd te raken. Ook omdat je gewoon ziet dat alles kan, weet je. Ik lees net nog dat we gewoon in Zandvoort gaan. We gewoon 70.000 man per dag. Ja, nou ja, weet je. Kijk, en uiteindelijk zie je ook weer die foto's erbij komen. Die mensen hebben er in 1,5 meter. En die zitten misschien wel op een plek, maar uiteindelijk... staan ze ook op een play naast elkaar te pissen... of gaan ze een biertje pakken... of zitten ze in een bus onderweg daar naartoe... of whatever, weet je. Dus, je hebt een hoop boa's nodig om dat uit elkaar te blijven houden. Dus ik ben eigenlijk nu pas een tijdje gefrustreerd. En de rest van die tijd was ik gewoon empowered. Was je gewoon lekker aan het rammen. Over empowered gesproken. Ja. Het idee van Decibel is de live loud lifestyle zit erachter. Het maximale uit het leven halen. Als je het algemeen trekt. En ik denk dat je al een paar keer dat soort dingen aangetipt hebt het afgelopen half uur. Wat betekent voor jou leven volgens Live Loud? Nou ja, ik denk vooral dat je
ondanks dat het soms tegen zit, dat je gewoon jezelf blijft motiveren. En dat je het voor jezelf leuk houdt. En dat je goede dingen blijft doen. Het zit nou eenmaal niet altijd mee. Weet je? En ik heb heel veel vrienden die er eigenlijk misschien weinig van merken. Van de hele coronacrisis. Mm-hmm. Nou, wij merken er dan heel veel van. Ja. Omdat we gewoon niets kunnen. En, maar ja, goed, iemand anders heeft weer andere shit. Weet je? Ja. Whatever je ook hebt. Gewoon maken er gewoon de beste van. En het heeft toch geen zin om in zak en as te gaan zitten, toch? Dus, nee, dat heeft sowieso... Het is wat het is, zei hij al voor de show. En schouders eronder en gaan natuurlijk. En je bent niet alleen, weet je wel. Kijk, als er iets aan de hand is waardoor je niet kan werken... omdat het aan jou ligt... weet je wel, dan dat is minder. Ja. Weet je, maar we zijn nu met z'n allen... en we hebben allemaal hetzelfde probleem. Ja. Weet je wel, dus... ergens voedt het ook, weet je wel. Ja. Je kan je verhaal kwijt. Weet je kan je verhaal kwijt, je kan je frustratie kwijt. Weet je, alleen de oplossing is ver te zoeken. Mm-hmm. En de logica helemaal. Ja, nou dat zeker. Dat zeker. We hebben allemaal therapists nodig na deze tijd. Waarom denk je dat jullie hier uitgenodigd zijn? Welkom bij de therapie. Ik vroeg je al, waar kom jij vandaan? Nee joh, totaal. Dat zou ik vooral niet bij mij doen. Maar dat terzijde. Nee, maar dat Live Loud is niet alleen wat we al eerder zeiden. Het is niet alleen 24 uur per dag vlammen en party en gekkigheid. Je moet ook zorgen voor gezond eten, goed slapen. En soms doorzetten als er obstakels op je weg komen. En soms is de weg om het obstakel misschien wel een veel interessantere route dan als dat obstakel er nooit geweest was. Je leert er in ieder geval wel dingen van. Ja, mooi. Weet je, we hebben zeker 100% zeker dingen opgestoken in deze periode. Dingen ontdekt over onszelf, denk ik. En ook dingen geleerd. Weet je, we hebben nieuwe dingen gedaan. Zoals een live showtje. Dingen als streams überhaupt, weet je. De race drone is volgens mij compleet ontdekt in deze tijd, zeg maar. Het is een perfect match met hardstyle, weet je. En zo zijn er allemaal dingen die we toch hebben meegenomen in deze periode. Ja, dat is die... want ik volgens mij in de eindshow van vorig jaar zat er ook wel zo'n FPV-drone, bedoel je toch? Die dan zo alle kanten op gaat. Ja, dat ziet er mega vet uit. En ook buiten het feit, jullie zijn experts geworden in livestreams. En hoe bedien je een publiek via online? En dat is ook niet verdwenen straks ineens als iedereen weer naar buiten mag. Dus, klopt. Wat dat er gaat, blijf je toch wel pushing the limits, om het zo maar te zeggen. En dat vind ik wel mooi om te zien. Want je kan wel zeggen dat je doorzettingsvermogen hebt. Maar als je ondertussen ook met je daden bewijst dat je het maximale eruit haalt. Dat zegt natuurlijk nog veel meer. Ik weet niet of dit Rotterdammers zijn hier. Maar daden zijn nog altijd groter dan woorden. Wat dat er gaat. We hebben trouwens nog die cd die we weg moeten geven. Oké, mooi. Waar jij onder andere op staat. Of die jij gemixt hebt inderdaad. Als jij hebt je hebt deze stream en je denkt, ja, dat is mooi dit verhaal. Maar ik wil gewoon een cd winnen. Daar ben ik hiervoor gekomen. Nou, dat kan. Dan moet je een prijsvraag beantwoorden. Net als voor die merchandise. Zelfde adres ook. info@b2s.nl. En de vraag die je moet beantwoorden is... hoeveelste editie Decibel Outdoor was het voor Randy geweest als 2021 had plaatsgevonden? En jij mag niet meedoen. Ik weet het niet eens. Dan mag je wel meedoen. Ik wil het antwoord dadelijk wel weten, eigenlijk. Ja, daar ben ik wel benieuwd naar. Nou, dat zullen er wel een aantal zijn inmiddels. Maar goed, als jij dus het antwoord weet, dan mail het naar info@b2s.nl en dan win jij een gesigneerde versie van de cd zelfs, geloof ik. Nice, hè? Iemand heeft het dus opgezocht, hè? Ja. Iemand is nu aan het googlen heeft het ook opgezocht. Vaak heeft hij nou eigenlijk gestaan. Ja, veel vaker Kijk dan op Partyvlog. Ja, Partyvlog, ja. Daar zouden ze niet een eigen administratie hebben. Ja. Jawel, maar... Is Partyvlog nog een ding? Ik weet niet waarom deze goed opgaan. Ik gebruik het wel eens inderdaad dus als archief, zeg maar, om te kijken in welk jaar ik waar heb gestaan. In dit geval is het een heel nostalgisch archief. Ja, nee, maar Partyvlog is volgens mij nog wel... Qua agenda is het praktisch. Het is goed voor je throwback foto op donderdag. Ja. Ook dat. Haal je hem even daar vandaan. De tijd dat ik nog haar had. Ja. Jullie hebben nog natuurlijk nog aardig wat throwback foto's wat dat er gaat. Hey, tof. Ja, ik moet zeggen dat ik echt voor allebei trouwens, dat voor ons ook de eerste keer, dat ik echt bewondering heb voor hoe jullie creativiteit vormgeven in je leven. En wat je daarmee vervolgens het maximale wat je daarmee eruit haalt. En ook gewoon door alle ellende heen en alle menselijkheid en de frustratie die
soms bij komt kijken, nog steeds gewoon schouders eronder en gaan. Want niet alleen jullie houden heel veel van deze muziek, maar er zitten ook thuis mensen die denken, ja fuck, ik wil ook. En jullie begrijpen dat. Hè? Je zou niet zo groot zijn als je niet begrijpt hoe het publiek denkt en voelt. Dus ik heb daar bewondering voor. Ik vind dat echt heel vet. Ik ben onder de indruk van wat jullie hier brengen en eigenlijk dus altijd al brengen. Ik word er verlegen van. Ja? Yes. Goals. Ik wil jou bedanken voor je aanwezigheid en je mooie verhaal. Graag gedaan. Ja. En we gaan zo, dat vergeet ik bijna. Ik ga een setje draaien. Het is goed dat er nog een host is die dat gewoon in de gaten houdt. Ja, want jij gaat zo nog een setje draaien. Die, als je dit op Spotify luistert, wat geweldig is, lekker ons in je oren. Dan ga je die set niet horen. Dan moet je even naar YouTube als je de set wil horen. Want dat is de enige plek waar we dat uit kunnen zenden. En zit je op YouTube. Lekker bezig. Hij komt gewoon hier gelijk achterna. En ik wil jou ook bedanken. Ik vond het een mooie kennismaking. Ja, zeker. Dankjewel voor je verhalen en je energie. En we hebben denk ik, het is bij lange na niet wat het vandaag had moeten zijn qua decibel. Maar ik hoop vooral dat we de luisteraar iets hebben gegeven om even over te vloeken. En even van te genieten en even over terug te denken. En daar ga jij nu zeker voor zorgen met je muziek. Zeker, dankjewel. Best doen. Alright, tot de volgende keer. I roll the dice for 1,000 times. Risk my life for your life, for your love. Got my heart on fire, but shining in your flames. And I paid the price for your life, for your love. It will never change, but it's okay. This is who we are, this is our way. We have seen the dark by our mistake. On the bridge between heaven and hell, where memories form a story to tell. From a flame that burns into ice that melts, but I will be there. On the bridge between heaven and hell. Time to roll the dice one more time. You ready? The angels and demons, they rocking the bells. Now we prevail between heaven and hell. Break it. Sick of waiting, you ain't changing, what a waste. What you saying, how you playing these fucking
Spirit gone, worst ever year starter. Was there to reap when you can sow the seed we need to heat the project way below. The pain's real, the truth's realer. We scheme on team strong, true winners. Foundation is built on pure faith. Vision, back, mission, base. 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 Brave blood storm. Vision, back, mission, base. Vision, back, mission, base. Gotta play hard, gotta grind harder. Spirit gone, worst ever year starter. Was there to reap when you can sow the seed we need to heat the project way below. The pain's real, the truth's realer. We scheme on team strong, true winners. Foundation is built on pure faith. Vision, back, mission, back. Vision, back, mission, base. Base. Vision, back, mission, base. Back, base, back, base. Vision, back, mission, base. There's a silence in the streets all night. The echoes of the dark have drained the lights. Feels like there is no tomorrow, lost in an unclear sky. Imprisoned by a burning faith. These voices in my head won't go away, telling me to go, but no, I dance with the devil tonight. No more sacrifice. See the fire in our eyes. It's time to dance with the devil tonight. Silence breaks the night, aching for the morning light. It's time to dance with the devil tonight.
hardest when you start from behind. Fight the hardest when you start from behind. Brave blood storm. When it just doesn't make any logical sense to go on, that's when you use your emotion, your anger, your frustration, your fear to push further, to push you to say one thing: I don't stop. This is where it begins. Rise. They say you fight the greatest jihad in your heart and your mind, and fight the hardest when you start from behind. We brave the storm, not afraid to fall. Our desire takes us higher, let the lightning strike inside you. Brave the storm. You know what's going down. We're breaking from the norm. Together we unite. Brave blood storm. What you waiting for? Say no more, will make you wrong. Don't say you can't take no more. Let me see you brave the storm. We brave the storm. Brave blood storm. What you waiting for? Say no more, we'll make you roar. Don't say you can't take no more. Let me see you brave the storm. We take a stand, we won't conform. This is our destiny, our legacy. We're waiting for the storm. We brave the storm, not afraid to fall. Our desire takes us higher, let the lightning strike inside you. Brave the storm.
Boulders on our shoulders, vultures overhead. Our dreams turn to nightmares. Demons want us dead. When you've lost all your battles and your dreams fade away, I'll take the weight of your shoulders. I will remind you to be brave. coming for you, boy. We seek and destroy.
yourself. Put your middle fingers out. Go fuck yourself. On the block, it's a hard knock life. This is a warning, bitch. For the dogs on the block, it's a hard knock life.